Dit? Goedemorgen deze mooie morgen. Ik ben Shelly en vandaag laat ik jou zien hoe ik mijn beauty ritueel uitvoer. Oké, je make-up vind ik dat pas echt mooi zit als je basis goed zit. En je basis is natuurlijk je huidverzorging. Ik heb net mijn huid gereinigd met La Mer de Cleansing Foam. Vind ik lekker, dat schuimt een beetje. En vervolgens heb ik die afgespoeld met water. En dan is het tijd voor de Advanced Night Repair. Dit wondermiddeltje gebruik ik niet alleen 's nachts, maar ook overdag. Maar ook bijvoorbeeld als ik een beetje verbrand ben. Dat is eigenlijk niet goed, want eigenlijk moet je voorkomen dat je verbrandt. Maar ja, soms heb je dat wel eens, dat je niet goed oplet. Daar neem ik echt een paar druppeltjes van. Zo. Die dep ik een beetje zo in het gezicht. Nou, je ziet er nog niks van, maar ik voel het wel. Oogcream. Ik vind deze oogcreme echt lekker. Hij is ook van Advanced Night Repair. En het is een beetje gelachtig, maar heel vol. Ik gebruik namelijk concealer. Dit is een hele mooie basis voor de onder. Zo. Voilà. Crème de la crème van La Mer. Dat is echt mijn favoriet. Hij is heel vol, dus als je een beetje vettige huid hebt, zou ik hem niet aanraden. Maar deze is zo lekker. Voor je foundation opdoet, moet je wel een beetje oppassen, want je kan er een beetje van gaan glimmen. Shine mag, maar glimmen, daar moet je een beetje voor oppassen. Vita Lumière van Chanel. Die gebruik ik voor de basis van mijn gezicht. Het is een hele transparante kleur. Maar ik ben natuurlijk make-up artist. Dus eigenlijk experimenteer ik heel vaak met verschillende foundations. Dus het kan elke week zomaar weer iets anders zijn. Even mini massage. Oh ja, ik gebruik dus deze beauty blender. Dus die vind ik heel fijn. Je moet hem wel even vochtig maken trouwens voordat je hem aanzet. Dan verdeelt hij het product veel mooier. Concealer. Deze is van La Mer en het nummer is medium 32. Blend is my friend. Mijn favoriete product, een bronzer. Dit is de Le Beige van Chanel nummer 50. En die vind ik heel fijn, want hij is... Hij heeft een hele subtiele glans. En daar hou ik wel van. Voilà. En niet blazen, want je bacteriën komen er dan in. Even klop, klop. Knok, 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 knok. Eigenlijk gewoon lekker een beetje met ronddraaiende bewegingen zo over het gezicht. Langs de kaaklijn. Ik wil niet shapen vandaag. Ik wil gewoon lekker een beetje tennen. Dus het hoeft geen strakke lijn te worden. Gewoon lekker zo over het gezicht waaiert. Like a doll van Pupa Milano. Dit is mijn blush. Het is denk ik wel een limited edition. Voilà. Er zit namelijk een subtiel glansje in. Daar hou ik heel erg van. Zo. Iets frisser. MAC Charcoal voor de wenkbrauwen. Ik begin van onderaf. Hoogste punt. Ja, trek hem naar beneden. Vergeet ook niet even je mimiek uit, hè. Dus of even te bewegen. Want soms als je ineens beweegt, kan je... tekeningetje in één keer heel anders overkomen. Nou, oké, wenkbrauwen zijn echt heel belangrijk, hè? Vergis je niet. Ik pak weer mijn bronzer en mijn blush erbij, want daarmee doe ik ook mijn oogschaduw lekker makkelijk. Vooral in de ochtend, we hebben niet zoveel tijd en gewoon snel. Hop, hop, hop. Weer even. Deze week gebruik ik Mega Volume Miss Hippie van L'Oréal. Even snelle. Sessie. De Soft & Gentle van MAC, die gebruik ik als highlighter. Heel klein beetje op het hoogste punt van het jukbeen. Zo. Dit product is een koolpotlood in huidskleur. Vroeger gebruikten ze echt wit daarvoor, maar dat was echt te extreem en dat viel meteen op. En hiermee creëer je echt meteen hele frisse ogen. Voilà. Oké. Tijd voor some hair changes. Onderaan beginnen met borstelen. Zachtjes omhoog. Zo. Ik pak even een krultang erbij. Ik zet even snel een paar krullen. Bam, bam, bam. Afkoelen in de hand. En dan maak ik een klein knotje op mijn hoofd. Het ziet zo lekker een beetje uit mijn gezicht. Wacht even. Nee, als je zorgt dat hier er nog wat uitkomt, kan je dat een beetje naar achter leggen. Dit was mijn look van vandaag en bedankt dat je keek. Adios, amigos! Chalas! Hey, peace out. Woo!
Tjalaas! Tjalaas! Bye, Felicia! Bye!